Hou van mij, de nieuwe single. Ja, een ballad. Ik breng altijd hele dansbare liedjes uit. Maar ik dacht, het wordt tijd voor een serieus liedje. En dat is Hou van mij geworden. Maar er wordt gelukkig heel goed op gereageerd. Ik was bang voor de jongere fans. Misschien vinden die het te serieus als ik dat ga zingen. Maar ze zingen van voor tot achter mee, gelukkig. Ik ben heel gelukkig in het liefdesleven. Ik heb nu een jaar al een vriendin. Maar de tekst gaat natuurlijk echt over iemand dat je verlaten bent door iemand. En dat je nog hoopt van, hou je nog wel van mij? En kom terug bij mij. En dat is het verhaal. Dat gaat gelukkig niet over mezelf. Maar ja, de mensen kunnen zich denk ik wel in zo'n liedje vinden. Het is echt iets wat je in het leven kan meemaken natuurlijk. Ik vind, als ik eerlijk moet zijn, ballads zingen het mooiste wat er is. Dan kan je echt je gevoel leggen. En dat vind ik mooi om te doen. Maar de mensen kennen mij toch echt van een bom en dansen, stap voor stap, lange nacht. Dus, maar je moet een keer afwisseling hebben, vind ik, in je set als je optreedt. Dus ik doe altijd hele dansbare liedjes en dan in één keer komt er een ballad tussendoor. En dat is denk ik wel even goed. Kunnen de mensen er even bij komen en daarna kunnen ze weer dansen. Ik zing altijd nog wel eens een liedje van een ander. Maar dat wordt wel steeds minder. Ik ga steeds meer liedjes van mezelf doen. Dus als er één liedje van een ander tussendoor komt, dat kan nog steeds, ja. Ik zing heel vaak het liedje Mag ik dan bij jou? Van Claudia de Breij. Ja, dat vind ik persoonlijk een heel mooi liedje. Dat is een heel gevoelig liedje. En ook wel een liedje wat van jong tot oud wordt meegezongen. En ja, de tekst vind ik heel erg raak. Ik had altijd een droom om artiest te worden. En vooral natuurlijk dat iedereen mijn liedjes zou gaan meezingen. En dat lukt nu allemaal. En ja, het is dat ik van mijn hobby mijn werk heb kunnen maken. Ja, dat is natuurlijk ook een droom. En dat is voor elke zanger, denk ik. Maar vooral vroeger zong ik natuurlijk liedjes van Viva Hollandia. En dan zong iedereen dat mee. En dat was dan logisch. Maar nu zing ik eigen liedjes stap voor stap. En alle liedjes worden nu door heel het land meegezongen. En dat was een droom en die is uitgekomen.